stukvis. We willen jullie laten starten 2 minuten na alle lasers. Dus het startsein van de lasers is jullie 2 minuten zijn. Rechter. Ja. Het is een start, hè? Ja. Yes, mister. Iedereen moet uit naar achter voor de tijd. 15. Maar ja, goed. Kan zo. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Dus zijn we zo niet Over een minuut? Over Over 1 minuut gewoon 1 minuut zijn en Dan gaat deze 1 naar beneden. 1 over gaat 2 naar beneden en 2 over is de start. Dus het is 2 keer lang. Ja, 2 keer lang. En alleen die vlaggen naar beneden.